We hebben ons jaarlijkse accordeon- en trekharmonica-festival hier in Harlingen. Dat doen we voor de 11e keer. En zoals jullie zien, het is weer een grandioos succes. Een dikke 600 mensen binnen, dus wat weer nog meer. De hoofdlijn is accordeon en trekharmonica en daarnaast nog mondharmonica. Maar we horen dan natuurlijk wel verschillende stijlen muziek. En dat is het mooie van deze dag. Het is samenhorigheid, het is met elkaar spelen, ieder doet zijn eigen ding. En de muziek varieert van Iers tot klassiek, populair, noem maar op. Heel breed. Wat voor mensen komen hier nou heen? Ze komen echt werkelijk uit heel Nederland. Ik heb mensen hier uit Utrecht, uit Rotterdam. Er is iemand uit Nijmegen die zelfs met de taxi komen om hier te komen spelen. Dus werkelijk overal vandaan. Het is als een geintje begonnen. En nou ja, je ziet nou wat het geworden is. En we gaan er ook echt wel mee door hoor, want het is gewoon een grandioos succes. Als een beetje vrolijk gespeeld, word je er blij van. Ja. Heel zin op de douche? Absoluut. Ja, absoluut. Nou, wat weet je? Ja. Hier is het. Ja. Jullie hebben een mooi stukje erk bij jou. Ja, die heb ik al, denk al meer of 30, 35. En wat is zo speciaal aan deze? Het is een vierkorige met een klankkamer. Dus er zit, je kent er zowel klassiek als jazz als populair. Alles kan je er eigenlijk op spelen. En dan ga je mooi op paard. Ja, als je van oren investeert het in een auto. Wat is er nou zo leuk om trekzak spelen? Nou, dan mag je een apparaat in de hand nemen en dan mag je spelen hoe leuk dat is. Als je verschrikkelijk zo het willen maken, dan wist net wat mist. Echt, dan wist net wat mist als je net op speelst. Dat is wel heel iets denkje. Maar dat is juist zo leuk. Iedereen kan dit bespelen. Het is hartstikke makkelijk. Hoe je geen noten te lezen, kan zo spelen. Als dat zie je telkens is, kan je hierop spelen. Dit is een titelpletter. Dit is een titelpletter. Oh. Ja. Heb je dat handig? Nou, ja, soms wel. Oh, een lookpoeder. Dat is een lookpoeder, dat is een Friese naam. Kun je er iets volhouden, dus gewoon die vrouw? Dus krijg een warning, hele hak dan. Prachtig. Je viel je er wel lekker mee. Ja, zeker. Ja, en voor op handen drogen. Ja, ze zijn heel wijs met mij en ik ben wijs met hun. En hoe is het met jouw trekzak? Prima. Ja, daar zit de muziek in. Ja, en dat hoop ik dat het zo lang blijft. En het plaatsje volgt. We houden er echt mee op. Ik ga het nou echt trouw. Ik vind het heel slim, maar het kan net anders. 30 april. Ik ga nog trots aan 30 april. Het is ook wel heel emotioneel, vind ik, hè? Ja, want ik ben hier geboren in dit pand. Ik ben hier al jaren in de beste geboren aan de west. Lekker warm. Maar waarom stop je hem? Is het tijd om mooi pensioen te gaan? Nou, als je de vetter ben je wel voorbij. Dat ga ik vergeten. En ik ben zo aan het hier, ik vind nooit altijd om. De vrouw woont nog steeds terug. Ik zeg, mat ophouden. We zijn nog zoon. We kunnen nog wat uitvinden. We hadden 48 hier, hè? En Paak en Beppe daarvoor 40. Dus het is zo wat 90 hier. Ja, 2 jaar. Het is al heel skof natuurlijk. En dan hebben we het een paar keer verbouwd. Dus hij is hier vroeger begonnen bij het café Oosterbaan. Hier in de buurt. En dan wie er kwam op zijn motor, kwam het plaatselijk belang.
die vrij een squammakker. En dus hij op motor kun je heen en dat liep een mooi taal. Klaas. Nou, ze ben ik al. Dan mag je weer de krant halen, want ik wil ook Zit al wat gat in. een pantoffels hebben. Ik heb van die aardbeien bedoeld. En toen ben wij, want ze zit er nog in dat ik droogbloer zo. Ik ben 28 jaar, klaar die hier nooit verkeer in. Maar toen een keer vertelde ik dat ik geen beetje verkeer in. En niet dan kostuum aan, hè? Ja, die zit ik nog. Ik kwam in een grote huishouding met 13 ben en ik ben de eerste inbreker. Het mooiste weer, toen ik je voor het eerst kwam, toen zei Paken van Joke, voel je wel voor het bedrijf? Ja. Want Paken in zaak had een beetje zwaar. En dat drong helemaal mis. Nou ja, ik zei, ik kijk in jou, het werkt in de zaak. Oh, zei Paken. Nee, maar dan komt het wel goed, Klaas, hoor, zei hij toen, hè, in Grunnings. Ja. Dus wat had ongeveer deze familietraditie? Er komt wel echt een aan, anders wat het er nou niet zit. Ja, ja. Schande. Daar ben ik net al hier, want dat is steeds moeilijker.